hardlopen en mountainbiken doe je meestal buiten. Maar dit weekend gebeurt het binnen in de Zeelandhallen in Goes. Zo'n 1600 fanatiekelingen doen hier namelijk mee aan de Indoor Trail Zeeland. En dat is niet alleen voor de echte wedstrijdatleten. De Indoor Trail is, zoals je achter me kunt zien, eigenlijk een parcours met hindernissen, een brug, een waterbak, allerlei scherpe bochten, lange stukken, korte klimmetjes, waar lopers en fietsers, mountainbikers wedstrijden overheen doen. Nou hoort een trail eigenlijk buiten. Waar komt het idee vandaan om het binnen te organiseren? Nou, we hebben een aantal jaar geleden zaten we in een forum, Kim Reiniersen en ik, en met een aantal anderen uiteraard. Maar toen werd er eigenlijk geopperd, zou je niet eens een keer wat in de Zeelandhallen doen om de atletiek in Zeeland te promoten. En toen hadden we bedacht om dit maar eens te proberen, omdat de motocross, die heeft hier ook altijd een evenement. Die leggen de grond hier al in. Dus dachten we, nou dan gaan we dat gewoon proberen. Mooi in de winter, kunnen we binnen sporten. Kijken of dat aanslaat. Kan iedereen zomaar meedoen aan dit evenement? Ja, het staat vrij voor iedereen. Dus je hoeft geen lid te zijn van een atletiekvereniging of mountainbikevereniging. Of een licentie of iets dergelijks te hebben. Iedereen kan gewoon inschrijven en meelopen. Dit is nog 20 meter. En gewoon het laatste stukje. Moet je toch sprinten die daarvoor de bocht al. Dus, Hoe vond je het parcours? Het is denk ik wel zwaar, is het wel. Maar wel leuk met alle hindernissen en zo. Dus, Maar waarom zwaar, denk je? nou, de grond, daar zak je in weg en dus dan kan je elke keer springen over de brug heen natuurlijk. Dus dat kost veel kracht. Hoe heb jij je voorbereid op vandaag? Ik train normaal altijd 3 keer in de week train ik op de baan, in Mila. En ook nog in het weekend de bostrainingen. En ben je er een beetje klaar voor, denk je? Ja, denk het wel hoor. Hoeveel rondes ga je doen? 3. Nou, zet hem op voor zo. Nou, dank u wel. Van start voor 3 rondes 2100 meter hier op het strand. Gefeliciteerd! Nou, dank u wel. Hoe blij ben je met deze overwinning? Nou, heel erg blij. Ja. Ook nog makkelijk doorheen gekomen. Had wat zwaarder verwacht. Dus ja. En nu lekker even rusten? Ja, zeker. Geniet ervan! Dank u wel. Plaatsen! Gefeliciteerd, de winnaar. Dank u wel. Hoe zwaar was het? Het was best een zwaar rondje. En we moesten ook 4 keer het rondje, dus dat maakt nog extra zwaar. Maar ja, toch gewonnen. Dus, Hoe moeilijk is het om dan toch door te zetten en door te bijten? ja, best zwaar, maar als je dan op kop loopt, dan krijg je een soort extra energie en dan gaat het een soort vanzelf. Mijn zoons hebben meegelopen met, hoe noem je dat? Met de trail. Ja. En hoe is het gegaan? Nou, ze vonden het superleuk, maar wel heel zwaar, dus ja. En als hoeveelste zijn ze geëindigd, weet u dat? Geen idee. Ik geloof de oudste als 8e en de jongste ergens halverwege. Nou, dat vertellen we gewoon tegen niemand. Nee. Hoe vond u het om hier te kijken? Leuk. Leuke sfeer. Mooie hal, dus een mooi parcours. U stond zojuist heel hard te juichen. Voor wie bent u hier? Voor de pupillen van Scheldensport en de junioren natuurlijk.
Gewoon voor iedereen? Jawel, ja. Het is op zich een gigantische prestatie dat alles wat hier loopt, dat ze het sowieso kunnen en doen. Dus net zo hard voor de nummer 1 en misschien nog wel harder voor de nummer laatst. Hoe heb jij je voorbereid op deze wedstrijd? Nou, niet echt eigenlijk. Nee, het is een thuiswedstrijd, maar nee, ik heb me niet echt voorbereid. Dus... Zeg jij met een grote glimlach op je gezicht? Ja, dus het zal spannend wezen, denk ik. Zwaar in ieder geval. Jij ziet er hartstikke sportief uit. Jij hebt zeker meegelopen. Ja. En hoe is dat gegaan? Ik was derde. Want er was ook nog zo'n meisje voor mij en ja, die was sneller, die komt meer tegen en de ene keer ben ik snel, de andere keer. Alleen dat jongetje die was ook heel snel. Maar derde is toch hartstikke goed? Ja, dat is alleen wel een heel zwaar parcours. Nou ja, als ik tweede word vind ik het al goed. Dan ben ik in ieder geval niet laatste nu. Het is met z'n drieën, dus... Maar eerst is nog mooier natuurlijk. Succes. Ja, dankjewel. Tot de 700 meter. Die mannen gaan het even afwerken zoals u ziet. Je hebt helaas je ambitie niet kunnen waarmaken. Nee, voor vandaag niet inderdaad. Het is, mijn seizoen is ook net begonnen, dus ik ben ook in opbouw nog een beetje. Dus het hoort erbij. En ik ben ook eigenlijk een beetje te zwaar wel. Ja, het parcours is heel zwaar. En zeker als je boven de 90 kilo weegt, dan je moet het allemaal meesjouwen ook. Dus ja, dat merk je ook, zeg maar. En wat komt er allemaal kijken bij de voorbereiding van zo'n evenement? Ik zie waterbakken, boomstammen, noem maar op. Ja, dat is behoorlijk veel. We hebben eigenlijk een parcours gebouwd. Hè, dus dat gaan we eerst ontwerpen op de tekentafel eigenlijk. Dat doet Johan Anteunissen. En vervolgens gaan we daarmee aan de slag. De grond wordt hier binnengereden en vervolgens worden alle hindernissen daarin gelegd. De brug wordt hier weggezet. Ja, en dan bouwen we eigenlijk heel dat parcours op. En dat doen we eigenlijk 2-3 dagen daarover voordat het helemaal staat. Ja. U moet steeds denken vanuit de loper, van hoe zou ik het willen hebben als je zelf loopt, van het moet een beetje zwaar zijn, ook niet te zwaar en het moet steeds een loopevenement blijven. Het moet niet zo zijn dat je moet gaan klauteren of kruipen, je moet steeds wel aan hardlopen denken. En daar ben ik steeds van uitgegaan en het is ook zo dat dit jaar zijn er dan de mountainbikers bij en dan moet je ook nog denken van, zou een mountainbiker dat aan kunnen? Dan 14:51 op de zijleden. We gaan hier op de winst. En voor de rest van de voorbereiding, de superwedstrijd. Uitsluitend voor. We gaan nu naar boven. 1 Bos. Bij Jongbergen over afzakken. We worden 17. We zien in deze spannende sterren. En daar is de die wordt eigenlijk nog een vierde geworden van 100 Zeeland. Dat wordt de laatste keer nog 1 rondje door. En, hoe is het gegaan? Heerlijk. Hoe voel je je nu? Nou, stukken beter. Ja hoor, het is zwaar, maar het is goed te doen. Ja. Maar eigenlijk dacht ik er net, wat een rot parcours. Ik wilde het net vragen, hoe is je eigen parcours bevallen? Ja, het is echt zwaar, maar als je conditie hebt moet je het aankunnen. Ja. Laatste beller is jongens uniform beroepen Skalda. Hartstikke mooi. We zijn met z'n allen en ja, dat maakt het compleet. Ik bedoel, het is echt stikken gezellig. 4 goede lopers, prima sfeer. En dan nog winnen ook. Ja, dat kan niet beter natuurlijk. Dus genieten met z'n allen. Nou, geniet maar lekker even van jullie overwinning. Dankjewel. Dankjewel.